Een nieuwe campagne om jongeren bewust te maken van het gevaar van drank en drugs in het verkeer wordt het lanceren. Studenten van de NHL in Ljouwert kunnen dat ervaren in een simulator van de organisatie Young Responsible Drivers. De simulator is mooi opzetten door de provincie Friesland. De dwarseme economie zal de komende jaren heel iets meer uw leven bepalen. Dat is de uitzoeking van Douwe Faber, directeur van het dwarfsemigheidsbedrijf E-Kwadraat. Zijn eigen bedrijf rekent op een verdubbeling van de omzet en het tal werknemers in de komende 2 jaar. Wil je nog recent naar een oud filmpje of reportage van Omroep Friesland? Dat kan van Hollywood. Het Omroeparchief zet de meeste reportages die de oude 20 jaar uitstuurt binnen online. Nieuws, sport, cultuur en documentaires. Op weromroep.frl kun je het dan bezien. Friezen binnen de gelukkigste mensen in Nederland. Zo'n 87% zijn tevreden te wezen met zijn leven. Dat blijken uit cijfers van het CBS. Het gaat dan benammen over een relatie, de financiële situatie en de vrije tijd. Molly zou nog wel gelukkiger wezen als vrouwen. In Drenthe en Zeeland zijn de inwoners liek gelukkig als Friezen. In Flevoland het minst gelukkig. Joen vannacht dichte ont heel dichte mist. Er is net volle wien. Het wordt 3 of 4 graden. Morgen langere periodes dampwaar. Middags komt de zinnen er nog even bij. Het wordt dan 11 of 12 graden. Joens weer mist en 6 of 7 graden.